tutwabo mani. Zabo. Zabo tutwabo mani. Zabo. Zabo tutwabo mani. Zabo. Tutwabo mani. Zabo. Zabo tutwabo mani. Zabo. Zabo tutwabo mani. Zabo. Achimang may baru ang odik mo po sa studio fu STVS. Tapos sa trabakan na disi, na sa 2 November 2013. And meaning na Roy Young Afat alias Aloy, aso de karmik ba. And may baru ala den tro luisteraars fu nu odi. Mikiso ang pikik mo po ta Amerika, Florida, Orlando. Ala din Archimang, ala din sa namang sa da Amerikang may baru unuwang special audio. Misabi may hira takwe Archie Oak 2. And we be asking myself afuk ba, fadeng sa number of me edu Amerikang tewang sa dudeng. And we be asking myself af Oak 2. Fade Amerikang brada funo, ano din sa na Amerikang, ano sa naman dapat mada Amerikang srefi, de nengre sa Amerikang, fade du nang akulturu, de nga nooit minayera nga sa pasanti. May bar mo para odi ala de mang say Archie in koroni ook to meer koroni Archie masal majausu mi de erg ingenomen ng asanda tak alasma ina kokos district van Archie ook to masra Michel taximatif me bar wala malawang odi. Welkom Radio Familie Holland vrouw Rita ook to je bar odi des masay Archie tapa 105.5 tapa kabel dan 107.9 ina ether wala mala. Welkom in het programma voor Tide Majauzu. Zo op Tide. Tide Masra Ramon Dumang ano de na studio. Maar we op telefonisch contact aan Masra Ramon Maknak. En dan we leggen we toestaan voor. Eerst op een items hebben we behandelen aan UNU. We hebben na studio Masra Frits van Troon. Enige boomkenner. Voor zijn Amoro van hem taking. Amoro Sra boomkenner voor zijn nang. Azabala sang fu flora en nanga fauna ook toepje zo. Masra van Troon. Alleen toen die sabi toch flora nanga fauna. En masra die kan op jase ook in de studio. Dus toegasten ja nanga wana telefoon dadelijk dan ator muskanko loon toe. Zo behandelt hij de Archimang. Dadelijk bellen aan Masra Ramon, Masra Maknak en Masra Maknak bang tak even chiso morofara over toestand sa op te maken naar een drink. Sa betekent dat je drink voor pina. En sa betekent dat je drink voor rood, blauw, wit. En gedurende de uitzending, dan miwantak ook toe, bij elkaar asan is ik bang voor die uitzending, maar bij behandeling. Over je, sang abi, ka abi relatie aan elkaar, sa abi firi, sa ka abi omgang naar minstens even naar Libisch of naar deze revi. In elk geval dat nou een vraagstuk ook dus aan bij een pot kadoro. En if moro tende dan een besteedje zo aandacht op elkaar ook toe bij de vorige uitzending van winti ego om naar homoseksualiteit, zo naar homo's naar lesbiennes. Dat naar de onderwerpen voor het idee en voor zo'n begin naar voor bel meneer Ramon, dan oordraai wan poku voor Sabaku. Saya keleso Sabaku. So
nade. Atakambari nade, isaye tebeso, tuma saye bari. Zou ik killen zo van Sabaku, dat bij de openingsnummer voor de Ima Jousu. Maar binnen studio, Masra Fris van Troon, nang Masra Dikan, we begin, Masra Ramon, dadelijk we met contact aan, we tegen, we belly. Voorlopig we de even bezig gaan Masra van Troon, Masra van Troon met Barry van Odify go nang. Ai man, mi breiti, mi kombakatide in een studio, door samenwerken naar een project voor medicijnen. Ja. Bolanga mino ben kong. Me bar aladesma die ben kong in een meeting voor 26 Augustus. Voor abra atori voor medicijnen. Me no frigiteng, maar omdat asan tranga me tak me suku wan pisi grong. In een foto schreef pe u alasma e mek makandra wan kofu bouwang medicijnen kliniek ato so nanga den datra de sabimang voor a kennis overdragen. Want voor deze maar dede gwe nanga den koni a pinsan di dabaka om luku fu vangen op. Oké, misap Masra van Troon dat je de bezig inderdaad naar een apparat voor zit contact kennis voor de medicinale planten in Bondurkawang en dat eindelijk wel lezen we gaan vast. Misap ook dat je belangrijk bij de bezig aan walo Doro Seisma voor tja in beeld sangsen nang abi in oso like medicinale planten. Fa atore waka doen de buitenlanders. Je geeft maar informatie en fasan nego in Europa. Wel, enkelijk de Europa. De Europa lik familie wani. Ja, de Doro Seeman. Ja, de mai wan tek fu unu. Tradi wamaf Puerto Rico benkong. Abenkong na mi. Abe senwa briefi gimi. Da akon luko na e-mail, da akon fen mi adres. De benkong 100 aidatra na Sernang. En de aidatra be wantu be euroko na den koni. Maar wantu euroko na natuurplantjes. En dat de aidatra. Ja, dat want de Puerto Rico ben kom, daar kom met me, dan me be go tak na datra Duruwijk, daar zo be go na Tonka Eiland. Go luku. Me sorry, want tu plantjes wel sang, hoe ik gebruik ook toe. Atak ja, ik gebruik de ook toe de drape, maar ik heb een moro bigi tuin drape, want ik heb de trakondre, den ap furu bigi bong, maar de abi pure struikje. Oké, en de medicinale planten zijn isora manier voor Costa Rica, dat je gebruikt die ei? Dat wij gebruiken ei. Ook dus gewoon in een boesie te gaan die soort sang die ei gebruiken? Van ei, bromi. Vermoeide ogen? Ja, abu een straar, dat in is zo boom. En asan voor ei, nou maar biggie sani. If ei een probleem, ei giet een heermoe hoofdpijn. I ede ati, want dat is een heer concentratie van hersen bij in een ei. Dus dat je weer is een quincy voor kora ei, met ede pengue. Oké, en mi sabi ook toen Masra van Troon, dat je nog een maand tegen in Abusi. Ik kom vaak voor dat je vindt nieuw medicinale planten, no de, ete? Op een bepaald gebied ben je nooit meer go. Ik kan dat niet vinden van nieuw.
Maar a principe mi sak ba dan temi si me sak dis boom. Dus misrefi mi no def tak mo mek adressi. Maar je sap van herken. Mi saba herken dat bepaalde kifte familie die mi sabi dat ino mag gebruiken. En film gebruiken in boring voor pura kift. Ja. Maar ano zo puurlijk van ik kan go kwins wan san in die ai. Ja. Want uli jana de die ai. Oké. Maar van tegen na busi meneer Van Troon en isi wanyu plantje. Van je herken tak nou een dressie plantje. Ik kan dat ade in een familie voor adresplantje. Want je hebt een adresplantje de furu in een familie wekari. Akantasi. Akantasi. Agas akantasi voor awiti. Maar de mij kan akantasi. Akantasi nou een familie voor een plantje san wekari. Watrakanu. Watrakanu. Ja. Oké. En zei je dan akantasi? Akantasi abi familie voor a brudu wiri. Ja, adena foto ja, maar aftrak onder. Van je bedoelt, zij bedoelt dan een broedu wiri? Ja, wat wiri ja teina brudu je boring. Oh, bloedarmoede. Ja. Dat je boring, dat je dringing. Dat na speciaal voor brudu. Maar in a familie akantasi ade. Dus heeft me go shwanyu akantasi. En met dat, dit is na toch a familie dis de ini. Gebruik voor medicijnen. Oké. Oké, nou we talk about medicinale planten, zij herkennen, maar ook toe, je nou een cultuurman, je ook toe abi medicinale planten, of kotaki wiri, zij je gebruikt, je herkende dat ook toe? Dat ook, ja. Ja? Ade, morafuru ja bifu tapets en dagwe sneki, ja bifu watra wenu, je abi fa apuku, je abi fu geestelijk dena watra. De maikari watramma ja bisma de kobrewek de karen tonne ja de sma dati ook op de plantjes en de plantjes dati de no de in boom de moro voor in struik ja usabi taki dat na alleen zo kies voor Master Ramon de wiri saya gebruik die je dat in elkaar zo met op radio nee dat na smakan kan go doet trasan na de wiri dus meno actief kan neem kon Jimmy. Maar in elk geval, de ptjes op de hoogte voor Seifsa. Ook toen op dat bezoek Master Dikan Fago, Fabiki Waka? Ja, voor Sugomoro Farame Bara Lasma Odi. Speciaal desma drape Uluna Akata. Basi Ramon na Aladen Trama drape den dames ook toen me bar de ma bigiodi. Ja, awiki. Ago ngane fu nana. Dan a wiki go, alhoewel de laatste tijden midden deze voera tapse, maar a wiki go. Oh, dat we wel actie taki, soort activiteiten vinden plaats op Akata de afgelopen tijden? De man bij a pre is de pre bij dit nono de pre de toe vanaf €2. Maar door omstandigheden minimaal de zo voeren naar tapse nono de. Maar mi de in de komende tijden dat of in de plaats bakken. Oké. Ja. Maar er was een pipa ja zo. no. Oh, no. Ja, Master Ramon, we actie via Belcon, dadelijk kon je naar studio, je kan Belcon no de. En te apisen dat hij dan vergast ding archibang tapon sweet poku. Voldoen yang Faro. Deze informatie is Timofo. Yang Faro. Yang Faro. SRS, goedemiddag. Wie spreek ik? Ja, meneer Matnak. Hi, Master Ramon, goedemiddag. Faigo, Master Ramon. Oh, midden. Drukte. Ja dan? Ja, dan update en pretide voor AWC. Oké. En normaal, dus mag wenti go na a jou pre, wo pre sa jou wel. Maar lek fay sap na sebi brada dalok en tide, wo pre di wafting
sebi en dat na tata awese. Oké, voor al wie kiep samen in Ramon dat in Akata? Heel druk, uba pre to SD maar door te door. In begrijp boeit als treka gerecht naar apre voor asma sa ode. Dan heb je dit ook dat die voor wroko e konto zo door. Oké, ik ben kondig aan in een uitzending te zo net. Taki abeng toch even over want toestaan voor drink. Zonder dat we go in tapu drink fusma. Mas Ramon, u ben wasabi thee drink pina. Fa sang sa betekent thee drink pina. Pina ofwel armoede. Armoede ja. Ja, te teken voor dat die de steeds dremen, dat is op dat als dat of je kies pina of nou een aanhoudende pina, een geval de in saptaki op te maken naar een komende armoede of pina, dan 3 tekens die zij kan drinken. Oké. Thee drink over chimoni, naar pina. Thee drink over 3 visie, naar pina, naar 3 kronto. Oké. Het zijn de tekens in je drink. Het doesn't matter van verhaal er daaromheen. Dat op bepaald in welke hoek en hoe. Of hoe je het kan voorkomen. Maar de 3 tekens die ze betekenen. Tranga pina. Tranga pina om met you. Ja, met you ja. Timon aankondig geen fan. Ja. Het kan dat naar je eduan sani. Waardoor de winter op pina die. Het kan dat je naar in duan sani voor voorkomt dat pina nu de. Akan tak nou een beetje verlies je lei door money. Voor money of voor een bezit. En kortom, akan de over nyang. Maar iedereen in het geval die zie. Heeft het te maken met pina. Maar dus, meneer Ramon, iedereen is aan je zien. Nou een straf voor je kiezen voor de JFI? Nee, ja, dan moest dat die. Het kan ook een waarschuwing zijn. Een waarschuwing. Of teken tak luku. Na je in een geval moet go lukumoro boom, waar je het verkeerd doet of waar je het beter kan doen. En om te voorkomen. Sana meestal ding de sanisang ego gepaard naar pina. Dus tussen ons maak je drink. Fa asanka uit en refi in een Libisch refi. Akan de idee in een handel, dat je sera woyo of je doet een trasani, waardoor kan de ne lukis kintuera, waardoor als je afzet kolokuji. Oké. Akan de ook toe dat je ik ben verwaarloos je schrijven. Je hebt monukai anu, maar ik ben koda kan een linga of een sani ben doe diski in het doen. Dan je drent ook bijvoorbeeld dat je een den teken die maar het is de aankondiging dat je awin tot tap je inkomen of amono lassi in ons Chicago. En fa ik kan te iedereen adre emakba, fa ik kan voorkomen dat asan toch eteki, tak apina oteki. Dan eerst san je tak ngayakra. Gado fosi dai akrataki luku kan den bemme kwa misima wayen porgemi. En je gaat het zien aankomen en ook erover in kunnen stappen. Oké, maar dan overheen stappen ego na wasi? Het zou kunnen, akan de koda in pai wa inji pai ma wa leba pai ma. Bakati pai en dat ilibego mooi baka. Oké. Nou, nee, kra ibem jiwan na kada wan pinto. Maar nee, doen, waardoor je ziet dat money kai anu ane tang, je met moeite maar ane go, aleki anu boro. Dan na de soort zand dat die iedereen dat is op dat kwam de zand aan. Dus maar vat samen, dus iedereen over chimoni, iedereen over 3 visie, of iedereen over 3 kronto, dan taki pina kan committee. Ja, pina kan committee. En we doen dit aan, omdat me volg want to drink sani voor programma naar Nederland. Waarbij dit mij doen op een puur Europese manier. Waarbij dit kon dat uit en soms maar je asma bel, maar asma ontaan beleef, maar aan het advice, asan je vindt dat asma vindt dat asan no door in een biertje. En na de teken dus je bijis maar liep je dat je moet gaan na en dat je zit in one of den 3, want alles maar eden no dawang, zoals mij dream chimoni, soms maar 3 visie, soms maar na 3 kronto. Maar daardoor, je sabi lees je dremporo. Je sab soort go. We doen dit in een pre-sabi man, maar ook kissing, hoe zit dat Euroko, en we gaan praten baka. Den soort van is je deel na asma dat den sma sap tak luku. Te misis of met kinderen of zoals maar met dren zo, dan als zoals aan een comité. Oké, morgen aan dit takje about drink pina efadong.
Nee, neem me voor taki ala wiki moji want teken. Oké. Waardoor nesma aye opo wan sambe wan tak ete de referent court. Betekenis voor rood, wit, blauw in a cultuur. In a winterrelatie. Dat is niet overdring, Moro? Nee, Oké. ik moet naar drinkbaar. Oké. Ik denk dat ik heel duidelijk daar ben geweest. Ja. A betekenis voor rood, wit, blauw. Nou, hij betekent ten eerste alakondre. Oké. En alakondre houdt in water, sadeka sabana, sabana want dat berpe doderijk, en busi. Ja? Ja. Dus de botak liba sabana nanga busi. Ja. Ready ik nap ji watra, Ja. weti ik nap ji sabana, Ja. en blauw, de tempak blauw na blauw, Ja. ik nap ji abusi. Oké. Dat na rood, wit, blauw. En te op prati, dat je nou zo koe jampan is krozi dat je vindt pauw in tanga de aisa win. Nee, ze vallen onder alakondre. If de no dena watra ready, dat je daar weti, if je no weti, dan na blubblak, a blaka, en dat na busi. Dus je moet vinden alle dens masaye prati. Dat na betekenis. En het heeft niets te maken met een Nederlandse vlag. Oké. Dus, want een Nederlandse vlag naar ook toe, dat naar rood, wit, blauw. Een combinatie met kwam uit, dat volgorde met kwam uit, meneer Ramon? En Theo Rocco, vooral de Doemang, kan ik dus mee, Sumano Sabi, maar volgorde na ready, witty, blakka. Rood, wit, blauw. Ja, Nou, dat na kleur. Ja, ik kwam overeen naar een kleur voor een Nederlandse vlag, maar die heeft niets mee te maken. Kijk, de Franse vlag is ook rood, wit, blauw, maar anders geschreven. Ja, omgekeerd. En zo heb je vele andere rood, wit, blauw vlaggen. Maar dit is specifiek een takje voor een cultuur en een tak à la condre. Oké. Maar Ramon, ook toen we aan bij Horum bezig. Nou, een takje sang mi bejere takje yeye kan apwan relatie na makandra of na libisma. Fasa na die domme Ramon. Asana true? Yeye ap emoties? De ene zei zo. Maar anolik fa wu abenja daki ai me godanga yu even dan ba temik ba damit kwantra fraudam. Apwan banti sa gado poding fu dena den creëer morofara en ano in unu kulturu wa aden if you look boom since na gadok bada yeshida ka wan so nda fadu kona so ja en ja toch ja de taki yeye abite maken nga meki goma kandra nga meki chi vermenigvuldig den schrijven en zo ik abi bijvoorbeeld den dobru konfo painji na wan kruisen tussen a ingiwinti na a papagado. Dus er na 20 kruisen aan makandra. Jawel. Maar in omloop dat daar een baby ontstaan. Nee. Macht is ontstaan. Ja. Nou, dus kracht die ontstaan daaruit. Dus want toen je kan me contra je. Juist. Creëer wantra. Wantra machti. Ja, wantra machti. En aye dat ze de mensen die creëer kon, die je creëer kon. Aka apwang oorsprong na wan libisma ook toe. Van je bedoel dat dus, wel libisma creëring. Dus like van you op de wind zei jaar you. Tetu winti moksi na makandra. A winti dat kan confano tap wansma? Zeker. Mek is wan panji. Nou, winti di nou moksi confada tap me. Mek is wan kanta sampu kon mek di kon kismi. En dit zijn de meest teranga winti sande. Maar amoksi en moksi tanga no ete of amoksi ba. Kijk, gado no be Abidjan na ba. Dus eigenlijk ano da uno taki if hij go it of niet. Het is iets van alle tijden. Abendeso ade alla tenso. Gado san nap tapu. Oké, dus if me mag vatten samen ook kan taki tak je op emoties toe? Sowieso. Want gado schrijft bij had dilibis maar doe bepaalde san na grond tapu. En dat is een teken van emotie. Ja toch? Oké. Ja, Mas Ramon, dat wij dan, wat sabi interesseert me ook te Mas Ramon, dat de even los voor alles aan zo'n taxen net. Lek van wabi in Zuid-Amerika, wabi wan losor toe afstammelingen voor slaven. San kanga sani, kanga de winti, kanga de godsdienst. Maar dan, terwijl luku bijvoorbeeld Noord-Amerika, Mas Ramon, den Amerikaan blakamang.
I apwampje informatie tak vader maat e belief den cultuur sa de chakok mo uit Afrika. Want dat agio tak dat alles aan waigwe. Voor waigwe, maar no vergis je. Wan foto lek pe a bigi Katarina Bengo New Orleans. No of dem oro bigi obia foto sande. En mi tens ma dati trasma gramma fu wan dame, wan blaka dame uit voor universiteit voor bijvoorbeeld Atlanta. Als en als ma confia nax de me contact aan en do taki tapawa ukong en als ma sap mi en mi confir suma nasma. En den sma dat tranga falet nanga obiase yang den sandati. En voor we communiceren zo taal we communiceren kromanti? Nee, mi yang den sma tak gewoon ja. Engels. Maar plan defumiti samen eten. Maar als de aba objectong etak toe. Maar de praktiseer a soort winties af de dape ook toe? Alasan zou doen de abide doen. Alasani. Alasan de doen. En next no, er is eigenlijk geen verschil. De fasifa de doen den sani. En van a soort libi dape seti. Dan natuurlijk op invloed erop. Bijvoorbeeld even look one big foto lejana in Brasilia, Bahia. Ja. Da ya bi mor na miljoens maar da ini maar na anengere foto en dat ik jou bia bene kan tak mor janga Afrika. Dus de is er na echt winti foto. Oké, dus is maar voor de is er na maar bijvoorbeeld sa da Amerikaan, de is maar sa abu jepi fadodu. De kan verder jepi Amerikaan ook toe dus. Kijk, seranang. En in een beetje samstad maar uit Amerika bel me en wang maar bel trouwens me betegi toe. Ja. Ik bar aan mevrouw uit ja mi bare. Ja mi bare odi. Want des ma vindt dat den schrijft naar sma en de efiri toe. Ja. Maar après spreek moto elkaar je baka en stranang ne elusem ching je fasi. Dus uiteindelijk tem fen jepi. Want maar sa jepi ifanga wan sani wan korso wan tifati wan so om het zo te noemen. Maar als Sreka schreef amoro dipi wan alleen voor stranang. Ja dat naast na ja bifko. Kijk Jamaica abi ook nog rekwa miljoen marons, dus moest resma na top obiamanda petu. Maar te account erop aan dan strana hoort toch wat uniek sani. Die eigenlijk alle den trouwen unaftak ubumoro ding, maar ze kijken wel op tegen ons. Oké, Bas Ramon, mo na kwam je intermezzo Ivo, dan dadelijk we komen bakken dan.
fodu nyang faro stimofo. Archibang, dit is naar programma Jousu. En zodat we behandelen even 2 onderwerpen. Ze op te maken naar drink. Maar ze maken ben takken over de pina. De drink pina, de drink abra chimoni, abra 3 visie, dan 3 kronto. En masramon die betekenis voor sang want tak rood met blauw in de cultuur voor rood nagi watra liba, wit nagi sabana en blauw nagi busi. Zou want tak no de, en ook jomtje inleiding voorzien. Nou onderwerp dat maar no loopt toen sif taki, maar mi vind een belangrijk onderdeel voor de Libisch Maris nou onderdeel van maatschappij ook toe. Ze hebben recht op Libi. En ik go over de homo's, omdat die ensemble de wang belangrijk onderwerp de afgelopen periode. De KDLBGT. En hoe sabi van winti ego om naar homo's. Mastra van Troon. Nou een onderwerp sangs man loopt tak over homo's, naar lesbiennes, naar transgender, naar travestiet. Van je denk je about onderwerp dat die? Ja. Nou, wat moeilijk zijn Gimme, dat men maar begrijpen zo boem. Maar omdat je op de winti, ja, de abi trefu, morgen voor una umasma, in periode situatie. En dat nou de trangasani, dat even je treffen, je treft winti, je treft je kiest ook toe. Dus van je begrijp je uit de takkedisi, dus van je lukt tegen homo's aan, van je als aan dat hij go naar je stin, je jeje. Ja. Afat van je chai schrefi. Ja. Dus je kan doen aan ik is probleem. Oké. Maar straat die kan, van je denken over homo's? Een onderwerp dat die? Ja. Zeer gevoelig? Ja, nou een gevoelig onderwerp. Omdat die afas van mij is dan aan ook motor speciaal dit is naar mijn persoonlijke mening over aan dat die taki na gewoon na de smaak geaardheid na de man geaardheid is abi en alles mag geaardheid ja bij respectering even van mawani even man vier te kai vier manengre of a umas ma vier te kai vier umas ma me na probleem aan de smaak aan de dat maar de man om charen kami dat na moro bigi probleem. Oké, dat nou een takje samen los maar het takje sa denk je zo, maar dan moet leg je want tras aan voor. Te dis tor meet you in your egi familie. Yo. Ko taka bode wan nefofi, wan sapching of wan baradap ching of yup ching barada of yup ching sa. Fire go om na pistol dat je stoot is sa af je doet er vast tegen je sa vast aan de oroko. No, absoluut niet. Mijn no stoot af, maar zolang hij go specifiek op een gebied dat hij dan aman op charen kami, maar mi leiden mati dat hij de kennis dat hij sang zowel umasma als maningre sang ab den so toe geaardheid dat hij, maar de sabi tak den op kami dat na. Oké, dus you know up next te maken naar homo's. No. Maar mina nga de ma wel en sanade de zei op next te maken naar ding? Nou ja, mine denk je zo, like de man, mine denk ik go ina gebied dat dit ook jong voor mij opgevoel die maningre. Maar ik denk dat nou aan is maar zelf wanneer op nou aan overkomt ding. Well, maar dat na sang ik doe ina open fase aan Europa. Ja, luko in de meeste gevallen op die zit aki sommige man de mij luko taki even man go in een groep dat die dan passie op jama voor ama kan floreer ook toe in een Libië want of de man dat floreer is dat nou een bewuste zelfs mij me kwam bewuste keuze voor en me kwam bewuste keuze maar soms maar eigen ook toe naar opvoeding hè. Ja. Opvoeding kan je allemaal gro minder zo umasma dat op een gegeven ogenblik aan mij begint doelek umasma alasan van na umasma dus maar jullie hebben die dat was maar kan geboren lek wang smasang op interesse in transseksen. No, mina denk tak jong mina denk tak na so era want af if you look as schepping da gado shit tak manengre you wano kan de apotwa umasma en zo gaat het, zo hoort het. Mastra van Troni begon tak wasani. Afweken. Ibo tak wasani. Ja, me want tak wasani dat te luku de susan dat anafuru ma asande kar sheng. If you know abeng je kan doen alle soort sani.
If je na gevoel dat hij dat In nou. die sheng. If je na sheng, oké, ja. Dat kan doen alasani. Je kan kirisma, je kan voeren, je kan doen aan die nooit de in de juiste manier. Maar als je hebt sheng, dat is mij lukken zomaar mij psa. Als we dat aan mij doen. Dat je efficiënt dat nou. Dat is geval dat minode. Oké, ik ben benieuwd van Trasma en Denki over een onderwerp die zie. Masra Ramon, if je vindt een moment, ik kan bel kunnen zeggen, want ook toe voor jou wasabi van winti ego om naar een vraagstuk die zie. Winti gerelateerd naar van ego om naar homo's. Kolukus mij bel nodig. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goeiedag. Ja, goeiedag, tot wie spreek ik? Peter Piro. Meneer Piro, zegt u het maar. Ja. Ik wou even vragen of ik het nummer van, hoe heet hij? Meneer Ramon, kan krijgen. ik ga het aan het einde van de uitzending ga ik het even melden. Aan het einde? Ja, aan het einde van de uitzending. Oké, bedankt hè. Ja, hoi. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Nee, dat is al geregeld. Oké. Ja. Ja, Master Ramon, if je vindt een kans, je kan bel, kon je zeggen. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, ik spreek tot de heer Herrenberg. Meneer Herrenberg, zegt u het maar, welkom. Ik wilde wat informeren. Ja. Of wat vragen aan die heren daar. Ja. Smam Roko Pawinti Poti Mama Bere. Het wel lezen? Smam Roko Pawinti Poti in Mama Bere. Ja. Wat zijn de gevolgen daarvan? Ik weet niet, als meneer die kan daarop kan antwoorden, meneer die kan gaat u daarop in. Oké, bedankt. In de man pikit apa? Nee, eigenlijk over Asandi dan ben verwezen, maar ik kan een nummer voor Basi Magnak na einde van uitzending. Want die zou op die pikit, die zou op die piwang dan meneer Asabel meneer Magnak daar ook kiezen uitleg voor sana vader sana teseti. Dus tewang de nummer potong pawinti wan mambere. Ja. Dus dan Mekabel Basi Magnak. Oké, ik kan dit meneer Ramon bel, meneer Ramon collega's aan het uit. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Ja, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Met Richano praat u. Richano, zeg het maar. Ik ben net erbij gekomen, maar ik wil nog onderwerp zo. Ja. Nou, ik val die Giwandra bij naar de studio dat ik zo net. Ik denk, dat was mij geboren aan dat er, want logo, mijn naam is niet Bapwan Brada, hè, maar mijn naam is Mawapa. Maar ik ben dat Unona. Radio Vitrang op Chinso. Oké, Unona na Hindustan is maar mijn brada Uno kina no maar na ukoki nengro fasisa pato. Dus mijn brada nou of dat type dat en mijn brada dat is voor Zimbabwe broma mama nu ukobu wakan zo. Dus mijn brada dat ook kan ik was maar zeggen, maar ik probeer gewoon dat drapen dat afweken en dat dat dus maar zij mocht zijn. Dus maar jullie nou je brada op gewoon contact en je loopt maar lekker brada gewoon toch? Zelfs ik gewoon dat je lobby brada gewoon lekker brada toch? Wins allemaal nou een ander soort toch allemaal nou een homo? maar ik ben boem van hij zelf maar voor die hoe dat zit dat wat dat als dan maar dat zit door ja zo hoe dat binnen daar dus aan zien. Oké, bedankt voor je bijdrage, ja. Oké, dankjewel. We zitten hier onderwerp is een onderwerp maar je vindt aquí. Om moest man takken bouwen zijn is gewoon vrij en openbaar, omdat die de een fase nu voor alibi in een grond tapu, taki alasma op rechten, alasma op recht voor Libi en ja, na Libisma ook toe. En mi vindt taki moest man tak vrij op de onderwerp is. SLS goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Ja, goedemiddag. Meneer Ramon. Hi, meneer Ramon. Yep. We hebben over winti naar een homo. Fa atorik dong in een winti leer. Wat denk je over homo's? Over de man, meneer denkt nog aan fassie. Of denk, oma santikaristinet, meneer denkt nog aan fassie. Meneer furus ma de boom. Alleen, me libi in je waarde, je liet me in mijn waarde. Ja toch? Omdat hij, lekva ade, ik arresten dat kan sa uit overwegingen voor wensbuien, maar kan sa ook dat als maar geboren naar een bepaalde scene. Ik kan dit ook als maar kwetsje bijvoorbeeld een boy kwetsjes minder wel lo umakting. Ja.
Ja toch? Dan den drie aan dat kan prewarol. Maar ook toe, waar je kan prewarol daarbij. Tak aye so ruta ki itro ja interesse ki wan trasekse. Maar aanhoudelijk voor de tak Aisa. Aisa net doen, Aisa op de moro kriwinti wat dat betreft. Aisa na papagado na gromma. Dan ben tro homo toe. Oké. Mi pre di Aisa den bigis maak mi ben dete. Den bigis ma malena plakarens maar dat dem sma weer mi. Alasan in lek fami pa be pre dia winti mi pre dia ini koto alasani. Maar nooit meer gewoon zeggen, want die in richting. Nogmaals, met de in de waarde, want als mij 4 om wat voor reden dan ook, maar respect die den zolang de abjimi. Maar, ja, mi wint te zeggen, mijn leer makandra apis dat zo. Mijn lering, mijn man tak voor een trouwang, maar voor mij zeggen, mijn leer makandreng. Oké, meneer Ramon, me stel me zo voor. Mi apam kotak mi apam ching en mi feni taki mi china wan homo en mi feni tak na wan lekvat wan losma feni tak na wan afwijking. Dus dan mi feni taki mi wan chami ching fu konsuku yepi. Mi kan kong na you fu konsuku a yepi sa so genaamd mi konsuku. Let wel. If na e manieri tanso dan korbaswiri takwan sanitaki hat sor e dresi ma takru maniera ne dresi. If na en fina wieren de zo changing na zo ageboren zo outadene fina. If na wa yeye wat voor je want takru je van boeie of stand de trek anda 100% e komboen. Oké, dus mi mag haar conclusie tak awinti ego ervan uit dat homo's na een creatie voor kotaki van mijn tak vaarlijk voorzichtig meneer Rawan. Homo's worden door de winti erkend dat je smaken aba a fasi filibi so fasi. Dat je tegen dat nee. Omdat hij nooit misschien toen maar winti ego samen. Altijd te wa obja barco. Dat hij bijvoorbeeld mojiwa voorbeeld. Te wa obja kiswansma. Dan met dat uit winti wet. Want soms mij dat daar winti is, maar daar winti man en zo maar. Ze hebben geen kaas van gegeten. Te wa obja kiswansma. Dat bijvoorbeeld obja verplefu te barco voor isapte akmotor. Dat hij niet dompo mama, den kabe mama juba. Niet dompo tata den kari tata senge. Dat want taki am die aan een moederlijke kant, een vrouwelijke en vaderlijke kant. En het is taka atupameke of atumameke. Te wiri fong na mata sreka telek a obia barkong da obia ete otegi taki ni fuma mama tambranga tata sokro. Dem krioro di kisembun te na buskondre de verstaan sametaki. Da alas ma da pesa tak a obia dat sreka kombun volgens het boekje. Dat want tak na mama tatanda gronde fong weer na pasok atiki. Na dati voor weer trekken teleka kadoro da erkennelijke mange pa. Oké, maar meneer Ramon, want rasani. If wan homo kona you fu jepi. Win soort jepi. 100% a jepi da van hoe de kisi. En kisi dan asan fu tak amana homo of a vrouw na homo na lesbienne nee tak ja moment dat die. Dus te wan lesbienne so homo bo kon fu jepi. Win soort jepi. Ay kisa yepi lek van alle trasma bo kisa yepi. Onderscheid neem meki. En dan met dat krina nga asmatu. E visila trasma kona nga trastani of contact afridas moto dana ano donami. Omdat mi de altijd mi verplicht voor de krijg open en behandel alles maar gelijkwaardig. Maar als mij kisa yepi. Sumana mista kan om kis yepi. Oké, dus omahara conclusie tak winti ne discrimineer no ansma. Winti ne discrimineer no ansma. Maar mi sabi dan mi de bung na asma umasma to almasma en heel openlijk umantaki. Alleen asma insani mimisani. Niks aan de hand. Ja, dus unestor makandra. We respecteren lek van toe godsdienst dus maar libische makandra. Zo libis ma sa apa traga artijd dus maar libische makandra ook toe. Dat na boodschap. Sowieso am kan. You ano god of oordeel densma. Lek fa de oordeel mi. Maar mi no danga san dat mi ano gado en me lip alas ma in een waarde. Me give me kisi dat mi leer me bijis ma mi gi respecti. Voor mi kan kis respecti baka. Oké, fantastisch. Basa Ramon, akata op wat drukperiode nodig is, of sa komende periode, sa ekong? Alla de wiki, den komende wiki na drukperi en voorsreka, voor roko. En we roko go aan bepaalde punten, en je zegt dat akata
sowieso, we roken aan voor, zeg maar, projecten die voor Ayatapu, ik denk, totaal bekend. We kondigen aan, maar ondertak precies hoe of het is. Omdat we verschillende maatschappij bepaalde zijn dat nog maar een tax zijn schrijven. Maar ter zijn tijd dan is maar hier. Maar alvast dit idee, dan is maar sang noem ik AWC premie de 90% bijna maar sang nooit si AWC of dancing na wan predet idee pe na tap kromanti maar na wan den brada AWC die dat wo pri. En ano show na ma famir tani na wan neefje of me en na wan neefje. Dus mi sapting, dus alles maar de welkom voor kona apri. Mi denk tussen 3 en 4 dagen awinto dek batapu dansen. Masaramo een vraag bij de volgende luisteraars net. Bij actie taki fa asanis dong te wang mang wang dumang potwang wang pawinti wang tramabere. Te apoteng. Ja. De eerste dan wang dumang na wismang. Oké. Ja toch? Dan spreek ik niet van dumang. Maar ano wang boonsani. Saning? If apote in en bere. Ja. Want na dana wisi, want ja takru for do takru pawinti. Oké. Den kan sendi en ano antra preso go mista libere. Mana sana akrachti voor winti in libere sa akadu takru? Heel veel in selecte we afkate do ogri. Wan voorman hoeft niet zo intelligent te zijn, maar een advocaat amaleri amasabawet akan grepen door de massa van wet en gebruikstrekjes en zo. Want takru winti. Kijk eens, de wisjang bakra Mallorca is standaard of sabing. Maar de wisjang pagadu, de wisjang wakanta si takra kanta of wan takra puku. Dan heb je de papa aan de dansen, dan want je de man die tak de do. Maar meneer Ramon, wang pawinti elene se refudure sanati? Se dan nek samte uit ja bumya ogri. Denkator ben kwam vergelijken met de Bijbel toch? Moses nanga atrawang. Ja takru pawinti. En if je luku bepaalde tori, ja sandi jers den schrefi of dina wama ja buwang nanga ogri wang. Fa ude jaso. Da ja boli bisma ma ja takru bisma do go pri. Of me ngai no go pri wan bank overval ma ja tramando. Klaar ligt de dag. En so ja takru je. Die alleen den voeden staan dat en dat die gade bar in Salem 82 tak unodu no tackle lulik van mo tackle libisma. Oké. Mas Ramon, sana laatste day sang smakang kong na you inaya di si ete? Eigenlijk alle die herjari omdat men sitika as stop men speeg of grond tapus noodgevallen okong. Ja. Maar officieel we ook tanga 17 december en na tweede satra voor december. Want dat is morgen vroeg het tweede satra. We hebben bigi tapiari en nou de alle den die kondes de inji wopri. Dus mara inji, pa inji, watra inji, gro inji, busi inji, watra bonari, watra bosu, kaimang de inji de wakrapa kaimang, asefari. Ase kounu inji. Alle de inji wopri nanga dat wotapu. En ote atapiari ode? Tweede satra voor december. Tweede satra voor december, oké. Ja, dus dan maak een set den schrijf die dat is. En friends ode. Sebi kodre winti in die pre. Ja, sebi kodre oké. Oké, maar Ramon dan mi denk taki wat het gaat voor vandaag. Me bedanken voor taki kon telefonische staan te woord. En me hoeft dat trouwens de live jazz baka in de studio. Samen bon weekend en te trouwens. Onschrijf daarbij. Bar alles maar auditio. Belangrijk niet zeker. Ja, oké. Verder dan. Archibald, dat bij de Master Ramon Maknak. Dumang sang alawiki de na studio jasa na uno. Voor jewelry. En voor giw antwoord op de vraag zou we stellen. En je hoopt dat de antwoord zou ook kiezen. Maar meneer ze stellen vraag zo net. Dat kiezen antwoord. We gaan naar het laatste telefoontje. SRS, goedemiddag. Tot wie spreek ik? Hallo, tot wie spreek ik? Hallo. Ja, goedemiddag. Hoi, goedemiddag. Ja, ik had een vraagje. Hè. Ja. Ik ben even voor mij, Bas Ramon, nog die na studio. Maar kan stellen. Te was massie dit, toch? Ja. Dan, baka omen de je mag was praten. Baka ITD, baka 6 weken, baka wajari. Master die kan die antwoord op vraag dat niet? Of Master Sergio kon je naar studio ook toe. Sergio, welkom. Ja, baka omen de je was praten. ITD, omen mong, om van jari.
Te? Nou, gewoon familie of zo? Maakt niet uit, zo man? Ja, echte familie, bloedechte familie. Echte familie? Ja. Ik kan pikken dat wat aan te... Mina mangi tumsi antwoord direct tapeng. Tapaparati. Ja, omdat meestal misschien wel wat is er gebeurd, dat was maar dede. En na paste solutie de meisje lek wan probleem wan gebeurt. De meisje kan de geest voor asma lek ei wakame ete. Dan meestal als er niet gebeurt direct, aan moment als maar merk dat op na direct apparaat. Maar altijd. Maar toevallig na me. Ja. Da ano wan familie schreef abede. Abede wan manang sambe waka skin. Aman konte de. Dan mi ben merk bepaalde sani. En die mitako abouting, de man onderzoek, de man ziet naar dat one is dan apparaat dat was hij. Maar oké, maar was praat hij, te je ouders deden, was praat hij moest gebeuren? Nou. En aanvoelen? Ano tak mi meken mee als zodanig per mij dat pe, tak is maar konfu asandati. Kan de doen onderling in de eigen sabina osos revi of sang. Maar mi no si tumsi. Ano vanzelfsprekendheid dus dat te mimma deden en mi no winti man tak speciaal mi was praat hij mimma. Mina zie dat, mina make dat mee. Omdat hij daarom lek nengre we gwa lijken huis, je gaat gewoon boemboe afscheid. Dat dus hij moest doen. Ja. Dus al zodanig praat hij voor als hij dat mina sabi tenzij is maar derde go doe ogrinanga sani fusen giu waardoor san kom moeilijk. Oké. En zijn rest goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag. De heer Herrenberg weer. De heer Raman zijn nummer. Dat is 85. Het nummer van meneer Ramon Atjimang naar 85 95 166. En meneer Herberg, ik kan bellen meneer Ramon Srevi. Ik kan goedje die pitapo zei actie. Oké, graag gedaan. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Ja, goedemiddag. Goedemiddag, tot wie spreek ik? Dat mevrouw Hortens Winter. Mevrouw Winter, zegt u het maar. Hoe is het met u? Uitstekend. Aha, luister nou. Maar bij actie was Sani. En mijn radio is te luid, nou? Is goed, is goed. Oké. Operatori voor was maar dede. Dat was maar dede. Ik van was prati. Even hoor. Uw radio is toch een beetje te luid al. Even. Is het nog te luid? Kan je me horen? Ja, ik hoor u. Het is goed. Oké. Dat ik van was prati. Toch? Wel na prati mo swasi en prati e wasi. Baka 60 wiki. Baka 60 wiki. Te was ma gwe. Dat je was prati. Meneer sabe visap me? Nee. Maar je rest mis hortans? Mino je rest hortans toe? Ben daar radio apenti? Nee, mino ben daar radio apenti ook toe. Die ben daar radio apenti. Oh, mino erbij dan was aan. Oké. Aha. En dan die mera samitak nee, maar die want mi ook toen naar Rokomang. Oké. En ook toen die narisma. En dat je met die Amerika tak we met de juamo voor even. Tak lukken ze dat was maar dede. Ja, zoals maar de voor mijn laatst nog. Dus maar ik zie dat is de kawasi wie dan bakat wamung of wakawanyari of nasari. You abena ala soort fasi. I abiji low. Dat is de wanyari. Toch? Oké. Dat na biji familie hen. Maar voor wasi een pratis refi. Te was magwe. Na precies baka sebi wiki, sebi day. Sebi wiki of sebi day, sale? Sebi wiki, no sebi wiki ja. Midden de waar, sebi wiki. Toch? Na sebi wiki, nou wacht je me koyara. 3, 5, 6 wiki. Oké, nee, want ja, informatie precies boem. Ja, bent 3 fasie, hè? 6 wiki, dat je was prati. Toch? En fa apparati e wasi dat mino maji telefonisch dat is dat diptori uno manchar kontum sinadoro. Nee, maar in elk geval met de breed dat ik giwa pikirati, maar masra Sergio reageer even op zijn takje door. Net.
vraag. Oké, een vraag. Voor de sommige smakande, sang nooit no do asan dati tesma voor den dede tak de was prati. Sana gevolg. Tino. You abi, sma, kan de toevallig asma, die dede. Kan de wak, je fu asma dati. De ook toe, abitien, want is op ima je abitien, hè? Ima kopo abitien in een familie. Ja. Je begrijpt me toch? Ja, me begrijp. Zo, de zodoende, de awangwe, eet saboskopu voor de wasprati. Want tegen wasprati, ik heb een probleem. Een probleem die ik heb, ik kan je in Israël, toch? Ik kan je in Israël. En kan je ook toe, de taki, wat taki def taki. Wat taki def taki, of kan je ook toe. Wat taki def taki, ina taki dati, dat ze draai, import i wasasi via Sixi-wiki. Dat gelijk a teken dat die sorry, want de asma sefi, fosa gwe, ook sorry, tak we luku na soantori, en dat plotseling in een shemoro. Oké, maar ano asan dati apur blaka, hou ente wasma na wan dumang en dat we do dati in. Pur blaka de trapasi. Ja. Oké, posta kera. Met me wel, ja. Nee, in elk geval moet de breedte dat je idiola aan te zien, want ja. Ato dat die, wat de te was maar gwe, ko tak mas wa rokomang gwe. Maar rokomang, dat die eigenlijk, denk wist het ik praat, wist het maar een tik afscheid na lekenhuis. Dat toch in het doen nog tete. Wat in kona also, want aposu dena also toch, adofo da also. Nee, Archie toch. Dan je moest kona also, want zij de bigisma mugwa blaka. Pot da blaka. Want a rokoma after a basis dengue, dat je hebt pot da blaka. Zo? Te pot da blaka, en afasa je pot da blaka no majune so. Nee, maar sana je pot da blaka, sama taka santi. Yere no. Dat wat taki, asma pere roko, dus af de se fo taki, judu e roko ino demoro. So. Dan kan livi, ino kan liva do voor oposo. Oké, aan beveilig. Aan beveilig en wel, waarvoor je pot je beschermen helemaal. Ano kan je pas wat ik ook dood zomaar daarbij. Oké. Am serka kompot bombaka. Am sete pota monti en abigis en ta contact de bigis ma abra gona wa family to da e desrefi o bari su gona sma. Oké. Meni om no wago tum sidi. Nee, dankjewel hotels mi fenewang bung Santa Kiriakir en we gaan naar het telefoontje. Bedankt voor uw medewerking. Oké, Archie Mount, ik ga laatste telefoontje. Dan wordt naar 3:05 ook ba. En dan wordt dat programma. Laatste telefoontje. SRS, goedemiddag. U bent de laatste luisteraar die mag bellen. Die een vraag mag stellen. Ja, goedemiddag. Je takanga Dwight, brother Roy. Dwight, Feide. Hi man, Dwight, Feide. Safri, Refa. Hoe man, hoe Mooi. Mi arka salisi en ja, natuurlijk nu beta kanga basi. Maar eigenlijk actie vide bede wan actie toch? Ja. Homoseksualiteit if akang if anokang. Ja. Luku if you look at libi fuang gron tapu, ni kat libisma. Da alasande mananga uma. Ja. Brumchi bung wan libisma wetaki kweti mama kweti papa. Alasani in gron tapu de in balans en a balans na mannelijk en vrouwelijk. Ano dit vrouwelijk en mannelijk. Ja? Ja. If je actie niet concreet taki akang is anokang, dan moet je gewoon tak anokang. Oké. Maar het is wel geaccepteerd. Dus dat is wat trasan. Ja. Want ik kan voor in je familie bijvoorbeeld, je moest maar go omnangen. Ja, niet abe in je familie. Ja, toch? En het is geaccepteerd. Ja, oké. Maar in Luka libis ma wang. Dus if je bribi in Gado, dan je ziet dat Gado make a balance. Make a balance in mannelijk en vrouwelijk. Dus if you a bribi, dan
eigenlijk je abi a actie ba. Sorry, a pikik ba op a actie. Oké. We respecteren alles mijn mening en ook toen eens masang apantra mening like you. We respecteren belangrijk degi unu taki usabi sma musabi fa winti ego om nanga sma sa ding anders seksueel geaard leki lek zou offensa na normaal. En dat ben de amore belangrijk taki na taki disi. Dat moest maar respecti makandra, want lek van moest maar libi nanga verschillende geloven na onze. Moest maar libi nanga verschillende soort libisma na onze ook toe. Dus une veroordeel ook toe, want dat is wano gado veroordeel. Maar je mag op mijn mening dat je vindt dat je gado meki man nanga uma, vrouw nanga man en man nanga man, vrouw nanga vrouw. Nee, kom voor ina taki dati. Dus in principe dat je tak nee tapa ataki dati. Geaccepteerd. Geaccepteerd dus if me want look at kies more fara da mek baso ya. If me want look at kies more fara kotak we go bana adusei pe o tron obiamang. Ja. Dan misref sabi wasabi taki if adat kan ja of nee. Mi eigen mening tak anoka en onderbouwen. Oké. Maar satak in een cultuur, dus in een sernang gemeenschap, dat je ziet dat homofilie, bonumang, ja. Dende. Oké. Maar wanneer ruis de om apistoor dat hij. En als hij moest man tak gewoon vrij zonder of een kieswrijving of jugu halen en trekken. Als hij moest man tak vrij. En ja. Masa etai Anissa, ja, vooral ja in Amsterdam. Want de masa et of de smasa etai Anissa. Ja. Maar Antino meneer, Dwight, nou als aan eigen samen leggen voor de meneer Ramon, ja, want je trigger me dan een soort denkie. Ik kan ook toe voor natuurlijk. Taki, ja, doemang, sang, na homofiel. Dat kan ook toe. Imitang dat ik ba. Luku. Mitanga ding, de mangsa e dusan isma. De wetak op de mang op. Om mensen asa in een volledige context hoe award dat is. Daarom je meka onderscheid dat ja bepaalde sma de bezig, maar minekar de objamang. Maar we hebben over echte objamang. Imitang echte objamang basang aba sana homofiel sa apon transseksuele geaardheid? Nee. Okay. In een context sa mi etaren kong etak nee. Oké. Dus artibon sa metakia. Ja. In een context sa mi etaren kong minomite ete. Oké. Onverstaan. Dwight, bedankt voor je bijdrage en samen boe weekend. Ja, Asem. Oké, dankjewel. Oké, ja. Archimang, amana 10:02 nonude. En wat heeft dat programma? Hebben de erg interessant idee. Mi vind zelf dat die onderwerpen de ja, alles maar loop heeft dat gebouwd. Alles onderwerp zou behalen aan zo net. Maar mi de van mening dat if man tak about wintipur uit de taboesfeer, dan moet man tak about onderwerp die ook toe, omdat die mi vindt dat de onderwerp die zie toen si furus maar en horen in de taboesfeer, terwijl alle die werden geconfronteerd in een gemeenschap, dan alle soort libisme, voor alle soort ras aan geloofsovertuiging, aan seksuele geaardheid. En wie zou je of keer naar Chinfa kondre, naar Gadop ook toe. Dus we moeten go om naar een ding, naar fa. Dit is de Majausu, meneer Roy, jong afat, alias Aloy, en mijn bar wala malang olite trawiki waka. Godo fie, nunde waya. Godo fie, nunde waya, Godo fie,